Het zijn mensen hier op de Vivo. In grote getallen zeer weer aanwezig. Verheet en optocht van vastelovensvereniging De Bindmaker, De Mogen en Schil. Wij heten er allemaal welkom op deze kooien, maar hartstikke treurige vastelovensbouwing. Die flutskes die daar voor bezig zijn, dat is confetti. Het is weer vastelovensdienst, ik heb een kater in de kop. Dus ik bied me in die bedje, want dan knap ik vast. Het is het laatste lopen liggen, met die sleuvels in de stand. Dat is weer allemaal onder de gaten bij ons. Ik zie dat we terug. Alle willen gaan. Dat komt het goed. Wat mij weer tegen weten. Wat gaan wij aan het doen in de eerste maken? Wij geven aan die jongens. Wij geven aan die jongens. Maar dan op de tijd. Hoe wil ik dat zien? En de eerste stap van de zeg ik 100 keer hallo. Vroeger zag ik hooi met een manier. Hallo. Ik is hier op morgen aan de kerstman zie het hoor.
een moeilijk op de grond. En wat dat betreft dit je eerlijk kunt de stad is een vonkelnoemen voorzitter voor de grootste van Europa. En waar je hartstikke veel in zit, met airbag en alles uitgerust. Ik zeg het, God geeft God net die Jannie in een schietent, dan is het een beetje raak vandaag. Ja, dat weet je. Dat weet je, Jan schieten met hagel op de eigen schieten. En als je het schiet bent, ik zeg het, ben onze mensenwagen weer hebben van carnavalsvereniging De Bangers. En we stoppen. Ik ben Affengeil. De wagen maakt van alles klaar. Ik ben Affengeil. Ik ben Affengeil. Ik ben Affengeil. Marquinhos! Helemaal niet!
Dat kan nog veel weer. Nog te lui om te lopen, dat vek. Ik ben kapot, ben ik. Bos. Die stond midden op een strot, die kuuk. Jullie zijn ook nog mee, wat? Sorry jongens. Nog te lui om te lopen, dat vek. Applaus auf Chris Kistelisse von Barschop. En ons Pappers man, als ik